als in werk verschenen. Alleen een koos is ik lees even twee van zijn gedichten voor en die zitten een zeer herkenbare lucht. Heel erg, Engels is echt concise, heel erg, hij kan het heel mooi, hij kan het heel goed zeggen. Ik denk dat dat een van de dingen wat in ieder geval mij heel erg aanspreekt als ik werk. Het eerste gedicht is Batman. Kom goed op, dat is al mooi. Al gauw is wat op, niet de bek voor, wat voor het op. Een vergaan van zweet, niet van niks doen, al een hoop breed. Een grace van doen, vies van een spatspreek. Kroon door het leven, fooi van drukken, gul met geel, slooi naar zoek, dus het leven. Tooi als taan aan, hart beet als kees. Voor elk vaak klaar, niet alles vergees. Goed, haar voor haar. Zomaar stillen, vond bij een vuur. Die het urben, maar geen na buurt, het staat uitstellen. Een confectiekist op schamels gezet, streng waar beslist. Hier past niet bed, creëers in de kist. Keek naar de kop, en oorlog mooi, het niks meer op, maar niet meer zorgen. Kort in de bank. Pakte de pet, zette hem op en we leven net al leven erom. Piet, plus de pet. Ik voel hier steeds sterker de wingen binnen blazen en het ooi hoe je dat duel voelt. Dus af en toe voel je het blazen, maar ik denk die deur ligt, maar dat moet je ook. Ja, precies. Dat is leuk, die wing die komt op wel. Het tweede dat ik voorlezen is de sirene van Satan. Ze is de dochter van een wacht en een wiep. Sjaans u dagen te dik toe. Bij een ambeuzende tijd. Haar lang haar en wief baard. Wienderen als een gouden bloed boven het broerschuut. De schouwing beschiet. De half visvrouw van een Satan. Bezweert dat alle het lijst het beeld de baas worden. Dat dan het stolende slik de rondlos naar waar het wegkomen is. Het in het zout bewegende bad en storm ging. Boven het bulderen van het water en de riem wordt het zeekind buurt de stortvlok. Een veer inzien dat een aas onaanzien voorzwaait. Extra beeld door de harde wind en het oud water die de wraak niet wil. De zeemeermin van Satan. Buurt dat heren met klooi kapen, dat erpels een maagd eerlijk mislukken. Ze spieken eens om het groots in de windslaan van bad en stormweer door de dauwe huwelijks. Never zullen het beeld een keer genoeg gestormd worden. Het weer omkiet van de voering, welkom hieven door beluisterde boeien en een wienvolle water. De meningsvis mooi raakt dan in de rust. De sirene van Zwarte Haan zwiegt achter allerlei onluchtmaand we vermogen hebben. Het stievert slik weer warm, zoals weggeduwd worden, drift van de zee, die het beeld zien brak in bruinzout bewaart.